En alleen Riley. En Caleb klap voor zijn borst. En dat ik allemaal Riley. En dat ik allemaal Riley. Riley. En dat komt Caleb in bol. En dat komt Caleb in bol. Weer is zo. En Riley wil schoen maken. Maar als hij dat pot in en alle toe wat speel. En nou ja, loop Caleb. En Caleb net is zo in half. Volleybal en Caleb zijn hand uit. En naast de volleybal. En hij komt al aan met die bal in een leeg Caleb met die bal. En hij loopt Caleb, en hij loopt Caleb, en hij loopt Caleb. En hij leeg Caleb net die nabij. Dit is ver in alleen net die. Yes, en hij staat allemaal met die tre. En hier alupa. Wat gaan nou? En daar zullen we gaan zien een game mee dat was nu. Ben ik er hier ook al game. Worry, dat zie je komt weer aan. Ja. En dan gaat er een worryball. Laat ik die footage kijken. Wacht. Laat ik eerst naar die footage kijken. Caleb, zij trouw nok. Die footage zegt, zij trouw nok. En alle Briley, en Aratay. En ik moet nog een zoom. En als Riley bij die palen. En dan terug Riley, 3 voor die bokken. Nee. Nu ga ik niet meer beroeien. Ik focus aan over die game. Ay, moet niet te wagen, die windje man. Als je dan nog een recordie. Normaal. En als komt Riley de bal in. Druk Caleb voor Riley. Draai. Did you hear me that I said you are on Riley's team? Did you hear me? You hear me? Nope. But you still on Riley's team. I'm cheating. I can hear you. Okay. You're on Riley's team. I'm excited for the first time. En ako Caleb aan miniball. Caleb Arends ook om aan miniball. En nu kom je aan en aan. Pakdrukken, joh. Joh, jij wil een beetje na. We hebben die druk. En als we tellen wat Damien Arendsen. En daar staan Damien Arendsen weer op. Nou, ik waar niet. En daar staan in alleen Damien Arendsen. Nou, waar zie je niet Arendsen nog? Riley. Go, Caleb. En die is Cheslin Colby. Wie is Cheslin Colby? Riley. Is he a basketball player? Nou, Cheslin Colby. Is een rugby player. Oh, Riley can do that. Go, Caleb. Go, Colby. Go, Caleb. Go, Caleb. Caleb is too boring. Quiet. Net.
En hier Caleb net die voor my gesag. So always na die phone toe. Caleb so. En dan skram hulle. Skram. As 'n skram Caleb so, hoor ek sê is 'n skram. Caleb ek het daar sê is 'n skram hoor. 'n Skram. En dale Caleb en le. Caleb moet nie kan lieg. Caleb lieg aan mekaar vir die viewers. Hoe lieg hy? Damien Arendse, wat so lieg. Caleb my nie lelike. Damien Arendse wat so lieg. Wat motherfucker wys. En as het dan nog kan. As van die knieën. As van die knieën. Dan gaan ze nog. Master Rif, kijk. Ik het dan nog als je zo nog. Caleb. Kylie, I'm gonna put those on YouTube now. When you are finished. Dat kom sê julle moenie fight nie van deze video. Sien jy, gaan naar YouTube toe. Ek gaan hulle nog veel likes soek gee. Ek gaan ons 'n klomp likes hooi. Nou, 16 likes over videos. Go Caleb. don't you them up. It's a YouTube video. No. Well, if you're cheating, then it's a real video. En naalop ka met die bal. En nas Riley se bal. I can't speak Afrikaans. Praat Afrikaans. Dis 'n Afrikaanse video. I'm gonna choke you. Okay. En nie so wel die mense na mekaar sien maar net oor die bal. En hulle moet wen. Ek sê, vat 'n skram. Skram. As reg so. Okay, let's take a break. Everyone, I said take a break. Jezelf